Ik dank alle aanwezigen voor hun komst naar deze oriënterende ronde van 19 april. Ik wil de vergadering graag openen met de vaststelling van de agenda. Daar zijn van onze kant op uit geen wijzigingen opgekomen. Ik kijk nu de zaal rond en zie daar ook geen wijzigingsvoorstellen. Dus dan gaan wij door naar het spreekrecht. Daar heeft zich niemand gemeld en ook nu meldt zich niemand spontaan. Dus dan kunnen we doorgaan naar agenda punt 4, het rapport van de Rekenkamercommissie. Shopping is a feeling. De realisatie van de masterplannen en beleving centrumgebieden gemeente Hardenberg. Mevrouw Wertheim, voorzitter van de Rekenkamer, zal een presentatie gaan geven. Het is de eerste rapportage van de Rekenkamercommissie in deze samenstelling en onder deze voorzitter. Dus wij geven graag het woord aan mevrouw Wertheim. Hallo en bedankt voor de uitnodiging om deze presentatie te geven van, zoals gezegd, ons eerste rapport in deze samenstelling. Eerst onderzoek van de Rekenkamercommissie Hardenberg, wat wij afgelopen jaar hebben uitgevoerd. Ik heb deze presentatie als volgt opgebouwd. Ik wil graag vertellen hoe de keuze van het onderwerp is geweest. Welke effecten beoogden wij met dit onderzoek? Welke vragen hebben we gesteld? Welke aanpakken voor onderzoek hebben we gekozen? Conclusies en aanbevelingen. En u heeft het rapport allemaal ontvangen, dus ik ga het niet enorm in detail pagina per pagina doornemen. Dat hoeft hopelijk niet. Dus ik hou het globaal, zodat wij aan het eind ook wat interactief met vragen, eventueel dat u vragen stelt en ik daar antwoord op kan geven. Nou, aanleiding van het onderzoek. Wij begonnen vorig jaar als Rekenkamercommissie in deze samenstelling. En wij hebben toen een brief aan alle fracties gestuurd met een verzoek om met ideeën te komen voor onderwerpen, voor onderzoek. Wij hebben allemaal reacties gekregen en gezamenlijk gekeken wat wij in ons jaarplan zouden opnemen. Uiteindelijk hebben wij best wel een grote lijst van onderwerpen gemaakt en binnen de Rekenkamercommissie hebben we tot een top 3 van onderwerpen gekozen. Wij hebben gekozen voor het onderwerp centrumplannen en dit onderwerp met het presidium besproken. En toen het keuze gemaakt was, zijn we op zoek gegaan naar een bureau dat voor ons dit onderzoek zou kunnen uitvoeren. En dat is Regioplan uit Amsterdam geworden. Nou, wat wilden wij eigenlijk met dit onderzoek? Wij wilden, kijk, het is het centrumplan van Hardenberg en Deduswart zijn niet van gisteren en niet van eergisteren. Dat zijn langdurige trajecten. Maar dat zijn wel heel, grijpen diep in de samenleving. En de vitalisering van deze centra vraagt om duidelijke keuzes. Wij wilden ook de bouwstenen aanreiken om te kijken van hoe kunnen wij verdere ontwikkeling van centra doen. En niet alleen voor deze ontwikkeling, maar ook voor andere grote projecten in de toekomst. Om te leren van hoe pak je dat aan, hoe reageer je als gemeentebestuur om onverwachte maatschappelijke ontwikkelingen als je met grote projecten bezig bent. Dus het is niet alleen puur reageren op centrumplannen en doorontwikkeling daarvan, maar ook kijkend naar de toekomst. Wat wil je met grote projecten? Welke rol kun je als gemeente daarin spelen? Dit was onze centrale onderzoeksvraag.
zijn de hoofddoelstellingen en uitgangspunten van de centrumplannen gerealiseerd? En of in uitvoering nog? En wat is dan voor de toekomst nog te doen met deze plannen? Nou, de commissie wilde ook weten, we hebben in subvragen verdeeld en wij wilden verschillende aspecten bekijken van de realisering van de centrumplannen. Dus niet alleen kijken naar de fysieke realisatie, hoe ver je met echt bouwen bezig bent en hoe ver ben je daarmee klaar. Maar ook terugkijken van hoe is de keuze geweest voor juist deze ontwikkelingen en ook welke maatschappelijke en economische ontwikkelingen hebben plaatsgevonden in de afgelopen periode. En wat voor impact het heeft gehad op de ontwikkeling van de centrumplannen. En hoe heeft de gemeente op deze ontwikkelingen gereageerd of niet gereageerd. En wat wij als rekenkamercommissie heel belangrijk vonden, zijn de vragen aan de bewoners, ondernemers en bezoekers van de centrumplannen. Om de waardering uit te spreken. We wilden niet alleen zeg maar, afvinken welke plannen fysiek gerealiseerd waren, maar hoe dat bij de bewoners in smaak is gevallen. En zoals ik al zei, we wilden ook graag kijken naar de toekomst. Wij wilden met dit onderzoek niet zozeer afrekenonderzoek uit te voeren, maar meer leerpunten meegeven. Aan de gemeente om aan het gemeentebestuur om in de toekomst goed dat soort projecten aan te kunnen pakken. Hoe hebben we dat onderzoek aangepakt? Zoals ik al zei, zijn we daarin ondersteund door het onderzoeksbureau Regioplan. Wij begonnen met een stadswandeling om daardoor het gevoel te krijgen als onderzoekers, als rekenkamercommissie, van waar praten we het over. Wij hebben bij de stadswandeling de wethouders en ambtelijke ondersteuning gevraagd om daarbij een verhaal te vertellen. Dat was een hele inspirerende wandeling. Het onderzoeksonderwerp komt daardoor heel dichtbij. Dus je hebt, als je met de papieren bezig bent, met de desk research, dan heb je gewoon een beeld van waar je het over hebt, waar je het onderzoek naar doet. Zoals ik al zei, desk research, we hebben naar de plannen, oorspronkelijke plannen gekeken, naar de manier hoe dat later, hoe dat in de afgelopen periode gerapporteerd is aan de raad. Welke aanpassingen zijn gedaan, hoe is gereageerd naar de ontwikkelingen in de maatschappij. Daarnaast, om de beleving te meten, zijn straatinterviews gehouden. Er is ook een digitale bewonerspanel ingeschakeld. En via Twitter werd ook oproep geplaatst om te reageren op de stellingen. Dus wij wilden daarmee ook het gevoel vanuit de samenleving krijgen van hoe reageren mensen op de, hoe waarderen mensen de centrumplannen en centra. Er zijn ook gesprekken gevoerd met professionals en ook bestuurders en ambtenaren hebben hun visie gegeven op het onderwerp. En er is ook een focusbijeenkomst gehouden, waar tijdens de focusbijeenkomst zijn toen de tussenbevindingen van de metingen van de bewoners gepresenteerd, maar ook gesprek gevoerd van wat zijn de onmogelijkheden. Toen is ook duidelijk geworden dat er een actieplan Centrum Hardenberg in ontwikkeling was of net uitgekomen was. Dus wij moesten ook even kijken van wat is er in ons onderzoek nieuw ten opzichte van het actieplan.
Uiteindelijk hebben we alle bevindingen en alles wat wij tijdens het onderzoek onderzocht hebben, hebben wij in het rapport opgeschreven. En dit rapport hebben wij naar de ambtelijke organisatie en naar de bestuurders gestuurd voor ambtelijk hoor en wederhoor. Nou, om te beginnen bij de hoofddoelstellingen van de centrumplannen. Ik heb hier geciteerd op deze sheet geciteerd uit de masterplan voor Hardenberg en uit strategische visie Dedemsvaart wat hoofddoelstellingen waren van deze twee plannen. En als je deze hoofddoelstellingen leest, dan merk je, tenminste dat merkten wij als Rekenkamercommissie, dat je voor een onderzoek hierover uit te voeren best wel te maken hebt met best wel vage begrippen. Omdat je praat over verbetering van de kwaliteit van het centrum en de kwaliteit van wonen, winkelen, werken, recreëren, duurzaam, gewaarborgd, allemaal mooie termen, maar ten opzichte van wat? En wat is duurzaam? Wanneer is het duurzaam genoeg? Hetzelfde geldt voor de hoofddoelstellingen van de strategische visie Dedemsvaart. Wat is aantrekkelijk? Wat is, kortom, hier werden we geconfronteerd met het eerste knelpunt eigenlijk. Dat je, hoe meet je dat allemaal? En nogmaals, wat ik al eerder zei, wij wilden niet alleen afvinken wat fysiek gerealiseerd was, omdat wij toch dat accent wilden leggen bij de beleving. Daardoor konden wij hier moeilijker dat belevingsaspect vastgrijpen. Hebben wij in ons onderzoek gedaan. Wij hebben gemeten hoe de centra gewaardeerd worden. Nou, wat mooi is, is misschien wel verrassend, ik weet niet of het zo is, maar best wel hoge cijfers. Zowel van de inwoners als bezoekers, zowel in Hardenberg als centrum Hardenberg als centrum Dedemsvaart. Als je kijkt naar de naar het centrum Hardenberg, dan was het gemiddelde cijfers van de inwoners een 7 en van de bezoekers 7,7. En bij Dedemsvaart was het van de inwoners gemiddeld 7,8 en van de bezoekers 7,5. Nou, prima cijfers, dat zijn algemene cijfers. En er is ook vraag gesteld over allerlei aspecten. Over aanwezigheid van winkelvoorzieningen, aanwezigheid van cultuur, openingstijden. Dus het is veel breder, kunt u ook lezen gewoon in het rapport in de bijlagen. Wat jammer is, is dus dat wij het niet kunnen vergelijken met hoe dat voor de plannen was. Dus wij kunnen niet zeggen het is veel beter geworden of eigenlijk is helemaal niks veranderd. Dus die uitspraak kunnen we niet doen. Dus dit kunnen wij zien als een soort van nulmeting als de gemeente zegt, nou later willen wij weten of het over 5 jaar, als wij met de plannen helemaal vergevorderd zijn, of daar dan wel veel hogere cijfers komen of niet. En ook wat wij hier bij merken met die plannen, is dat je... Dus die uitspraak, je hebt geen uitspraken van wanneer je tevreden zou zijn. Wanneer ben je tevreden? Alleen als het als alle fysieke, alle winkel vierkante meters toegevoegd zijn of alle straten bestraat. Of wanneer ben je tevreden, gemeente, en je zegt, zijn we blij met onze plannen, hoe het uitgepakt is. In vergelijking met de periode voordat met de plannen zijn is begonnen. En uiteindelijk beperkingen zoals ik het net noemde van wat meet je van welk nieuw moment kies je om te meten om daar een uitspraak te kunnen doen.
Hebben we gekeken in hoofdstuk 8, kunt u lezen, wel zo'n soort van afvinklijstje van wat in de oorspronkelijke plannen stond en wat wij dus daar afvinken, gedeeltelijk gerealiseerd of gerealiseerd, rekening mee gehouden, dat soort uitspraken doen we. En conclusies algemeen zijn op zich niet negatief. Het is, er is veel gerealiseerd en er is ook veel gerealiseerd van de plannen en ook heel goed ingesprongen in gereageerd op de maatschappelijke ontwikkelingen. Zodat in de oorspronkelijke plannen stond bijvoorbeeld veel meer vierkante meters winkels. Nee, en door realistisch te blijven in de, door de economische crisis heeft de gemeente steeds bijgesteld. En daardoor kun je nu zeggen het is niet gerealiseerd. Of je kunt zeggen het is goed gereageerd op de maatschappelijke ontwikkelingen. Dus het is, deze twee conclusies kun je aan verbinden. En wij hebben gekozen om te zeggen dat er heel veel gerealiseerd is en ook gereageerd op de economische crisis, andere maatschappelijke ontwikkelingen. En dat is gebeurd steeds door bijvoorbeeld in GREX elke jaar iets bij te stellen over de plannen en de financiën daaromtrend. Wat wij als meerwaarde van ons onderzoek vinden is dat wij nu die plannen een beetje bij elkaar hebben gebracht en een soort van overzicht hebben gegeven wat, hoe staan ze tot nu toe, om niet apart in aparte hoofdstukjes van allerlei notas of rapportages over projecten, maar ook samengevoegd in één overzicht. Uiteindelijk hebben wij leerpunten en handvatten voor de toekomst geformuleerd. Ze liggen vooral in de sfeer van beleving. Dat heeft u misschien wel gemerkt dat wij dat belangrijk vonden tijdens het onderzoek. En dus hier springt het meer naar voren dat wij dat sfeer en beleving van de inwoners toch belangrijk vinden en dat hopen dat ook gemeentebestuur dat ook belangrijk gaat vinden. En dat bewoners en omwonenden meer betrokken worden bij de ontwikkelingen van plannen. En dat het ook mogelijk is om te meten hoe ver je met de plannen bent. En niet alleen gissen of het goed is gegaan of niet goed is gegaan. Ook winkeliers, pandeigenaren en toeristische branche betrekken. Regionale potenties wat meer uitnutten in de samenwerking met omliggende gemeenten, bijvoorbeeld voor de toeristische sector. Flexibiliteit en kleinschaligheid handhaven, zodat je snel kan inspelen op maatschappelijke ontwikkelingen en niet blijft wachten totdat het bij wijze van spreken niet meer anders kan. En die ontwikkelingen afronden en compacter maken. Best wel globale, globale leerpunten hebben wij als Rekenkamercommissie een top 3 voor onszelf gedistilleerd. Omdat wij dat aspect van scherpere doelstellingen kwam toch steeds in onze discussies in de Rekenkamercommissie. Dat wij ook tijdens het onderzoek merkten dat wij daarmee belemmerd waren om te onderzoeken. Maar ook als gemeente heb je minder houvast om je beleid door te ontwikkelen. Hiermee heeft natuurlijk het punt nummer 2 te maken dat er ook tussentijds gemonitord moet worden. Zodat je niet blijft wachten tot het einde van het traject, maar ook tussendoor kan zeggen, nou, we staan hier, wat voor beslissingen nemen wij? En dus niet alleen op aparte projectniveaus, maar ook overkoepelend over grote projecten. En een laatste advies is om
meer rol en positie nog duidelijker te definiëren als gemeente. Nou, ik had deze presentatie bedoeld om een beetje inzicht te geven om het proces van het onderzoek te laten zien hoe dat gegaan is. Tot slot wou ik ook zeggen dat wij dit onderzoek ook als leertraject ervaren. Wij moesten ook aan elkaar wennen als commissie om bij het keuze van onderwerpen, keuze van onderzoeksbureau, keuze van onderzoeksmethodes, keuze van respondenten. Dus elke keer moet je met elkaar goed in gesprek. En dus het is niet zo dat alles vlekkeloos is verlopen. Er is toch best wel discussies gevoerd over een aantal aspecten. Maar nog steeds ben ik trots om dit onderzoek hier te presenteren. Omdat wij wel degelijke meerwaarde zien in dit onderzoek. Ten eerste om dat belevingsaspect wat meer onder aandacht hier te brengen. En ook nog eens een soort van nulmeting al hier te presenteren. Een soort van dienst bewezen. En ook wat ik al net zei, dat je ook niet alleen per aparte project rapporteert, maar een compleet overzicht van hoe staat het met het masterplan of een ander groot project, hoe staat het in zijn algemeenheid en hoe en de raad mogelijkheden bieden om daar keuzes te kunnen maken. Nou, bedankt. En als er vragen zijn, wil ik ze graag beantwoorden. Oké, dank u wel voor uw presentatie. Ook dank namens de raad mag ik aannemen voor de inspanningen en deze ontdekkingsreis die jullie als commissie voor het eerst aangegaan zijn. Dan kijk ik nu naar de raad om te vragen wie het woord wil voeren. Dat is meneer Jonkans van de PvdA, meneer Botter van Op Koers Nu, meneer Bak van VVD, meneer Odink van de ChristenUnie, mevrouw Baarslag van Leefbaar en meneer Van der Valk, dus bijna alle fracties. Ik begin bij de PvdA. Oké, dank u voorzitter. Ja, ik heb een vraag over een van uw eerste aanbeveling van scherpere doelstellingen zouden er moeten komen. Waarom zouden er scherpere doelstellingen moeten komen? Immers, u laat in het rapport zien dat in het begin bungelt Hardenberg onderaan in een lijstje van, ik weet niet meer precies wie het opgesteld heeft, maar tegelijkertijd bij bezoekers en inwoners staan we er best goed voor. Met andere woorden, dat zou pleiten voor een veel meer een kwalitatievere benadering. En u hamert toch in uw aanbeveling op een kwantitatieve benadering. Althans, zo interpreteer ik hem. Dan heb ik me niet goed verwoord. Inderdaad, ik hamer niet op kwantitatieve benadering. Het is als ik over beleving of betrekken van inwoners of ondernemers praat, dan hoeft het niet alleen in de vorm van enquêtes te gebeuren. Kwantitatief tellen wat mensen invullen, maar ook gesprekken en andere soorten interactie met inwoners en bezoekers, ondernemers. En daar uithalen van wat er leeft en welke plannen ondersteund worden en welke niet. Dus het is niet zo dat meten alleen betrekking heeft op meten van statistische eenheden, maar ook gewoon gesprekken voeren en kwalitatieve onderzoeken. Ja. Dank u wel. Dat is voldoende, meneer Jokans. Dan ga ik door naar de heer Botter. Dank u wel, voorzitter. De fractie van Op Koers nu heeft kennis genomen van shopping is a feeling. Dat is ook een van de weinige Engelse woorden in het 104
pagina's tellende document met een prachtige mooie kleuren voorpagina. Voorzitter, wij zouden graag een tweetal vragen willen stellen aan het college of een afgevaardigde van het college in plaats van aan de voorzitter van de rekenkamer. En die hebben een betrekking op een tweetal zaken. We hebben het document gelezen, voorzitter. Het is niet echt een visiedocument waar we de toekomst op af kunnen stemmen. Tenminste, zo is het niet bij ons overgekomen. Het is een opsomming van... Voorzitter, sorry dat ik tussendoor kom, ja. Meneer Botten, maar volgens mij even procesmatig. Meneer Bak. Ik ben nu wat in de war, want volgens mij zouden we nu de vraag stellen aan degene die het presenteert en straks de vragen aan het college. Of heb ik het verkeerd begrepen? Dat heeft u verkeerd begrepen. Ik geef meneer Botten de ruimte om zijn vragen aan het college te stellen. Ik neem aan dat hier achter mij genoteerd wordt. En dan komt er in de late fase de antwoorden van het college. Ja, wij zien een van de portefeuillehouders al meeschrijven, voorzitter. Dus prima. Voorzitter, wat wij jammer vonden is dat in onze beleving er weinig deelnemers zijn geweest aan het onderzoek. En het zou ook zomaar kunnen zijn dat het ook misschien een vertekend beeld geeft. We hebben daar zelf niet echt een 100% antwoord op, maar ja, het komt ons voor dat ook de representativiteit mogelijkerwijs van het onderzoek heeft beïnvloed. En uw vraag is? Wat zegt u? Nou, de vraag is de volgende. In het document komt naar voren dat de Stichting Centrum Management samen met de gemeente een actieplan heeft opgesteld. 10 punten zijn dat. Ik zal ze niet onuitputtelijk allemaal herhalen. Maar onze vraag aan het college is van... Als u nou eens objectief naar uzelf kijkt... Hoe vindt u vanuit uw rol, vanuit de gemeente... dus niet vanuit centrummanagement... maar hoe vindt u vanuit uw eigen rol dat het momenteel gaat... hier in het centrum van Hardenberg en ook in Delersvaart? En welke doelen heeft u zichzelf gesteld... naar aanleiding van het onderzoek... ten aanzien van dat zogenaamde 10-puntenplan... Voorzitter, dan nog een laatste vraag en die heeft betrekking op de reactie op het concept rekenkameronderzoek. Ik verwijs graag naar de eerste pagina vanaf de afdeling ruimtelijk domein. En daar vinden wij in de laatste alinea een opmerkelijke passage. En je zou bijna zeggen van nou, dat is wel een item geweest binnen het college. Ik citeer uit het stuk. In het rapport concludeert u dat de gemeente een kritischer houding richting ontwikkelaar Multi had moeten aannemen. Wij missen een sluitende verklaring voor deze conclusie. Nou, wij snappen dat, er staat geen woord Frans tussen. Wij zijn wel benieuwd met de wetenschap van nu of inderdaad daar een kritischer houding aangenomen had moeten worden. En dat zijn in eerste instantie de vragen voor de eerste termijn, voorzitter. Ze zijn niet wereldschokkend. Maar wel feiten genoeg om hier eens even goed op in te gaan. En dank u wel. Dan ga ik over naar de fractie van de VVD, meneer Bak. Dank u wel. Voorzitter, ik heb eerst een vraag en daar hoor ik graag de mening van mevrouw Wertheim. En vervolgens wil ik graag een paar vragen stellen aan het college. Dus eerst nu de vraag aan mevrouw Wertheim. Mevrouw, heeft u het gevoel dat u voldoende middelen ter beschikking heeft gehad... om te komen tot een kwalitatief goed rapport. Hè. U geeft aan dat dit de eerste keer is. U geeft ook aan, we hebben als rekenkamercommissie geleerd. Maar heeft u voldoende middelen ter beschikking gehad om tot een kwalitatief goed rapport te komen? Bij de keuze van bij de keuzes voor het onderzoeksbureau en onderzoeksonderwerp hebben wij wel zitten kijken naar ons beschikbare budget. En ik moet eerlijk zeggen dat er ook onderzoeksbureaus waren die niet wilden inschrijven op onze offerteuitvraag omdat het bedrag te laag was voor, met betrekking tot de omvangrijke vragen die wij beantwoord wilden krijgen. Dit bureau heeft wel ingeschreven en wij hebben gezamenlijk geprobeerd om... om er goed onderzoek van te maken. Voorzitter, mag ik even een verduidelijkende vraag hier stellen... van in aansluiting op wat de heer Bak al vroeg. Wat kost zo'n onderzoek nu, wat u hebt laten doen? 20.000 euro. In de rond, niet tot in
Ik zou dat bijna onder een technische vraag durven te scharen, meneer Van der Valk. Nou, maar nog verder over dit onderzoek. Wij hebben met dat bureau ook afspraken gemaakt over de verdeling van taken. Om de kosten van het onderzoek beperkt te houden. Dus we hebben ook aspecten van het onderzoek zelf uitgevoerd. Bijvoorbeeld interviews met ambtenaren en bestuurders hebben we zelf uitgevoerd. Dus het is, nogmaals, ik vind dat wij een goed product hebben opgeleverd. Maar om reagerend op uw vraag of we hebben voldoende middelen. Ik denk dat gezien de omvang van de vraagstelling, als wij meer budget hadden gehad, misschien dat wij wat meer ruimte hadden gehad om meer dingen te onderzoeken, meer respondenten te bevragen of dat soort dingen. Dank u wel. Dank u wel. Dan nu uw vragen aan het college. Ja, voorzitter, dank u wel. Zoals u weet hebben wij altijd als VVD met grote belangstelling de ontwikkeling van de centerplannen gevolgd. Ook meerdere malen onze zorg over de ontwikkelingen uitgesproken. We zijn ook blij dat dit onderzoek is uitgevoerd. We zien een aantal bevindingen en ik ben even benieuwd ook hoe collega's daarnaar kijken, collega-raadsleden daarnaar kijken. Maar ik ben ook benieuwd hoe het college daarnaar kijkt. Want het college heeft in haar brief richting de Rekenkamercommissie niet gereageerd op de bevindingen. Dus ik ben wel even heel benieuwd waarom het college ervoor gekozen heeft niet te reageren op de bevindingen, maar wel gekozen heeft om toch relatief defensieve houding te nemen ten aanzien van het rapport. Dus in andere woorden, er wordt verdedigd in plaats van dat opbouwende dingen over het rapport gezegd zouden worden. En mijn vraag is waar die keuze in gelegen is. Waarom is het niet gekomen met een reactie op welke aanbevelingen overgenomen zouden kunnen worden en welke niet? Helder, tot dank zover, u wel. Voorzitter. Dank. Meneer Oding van de ChristenUnie. Dank u wel, voorzitter. Als eerste hartelijk dank voor uw toelichting en de presentatie gegeven naar aanleiding van dit rapport. Ik heb een aantal vragen, zeg maar. En tijdens uw presentatie noemde u dat, zeg maar, had u wat vragen over de hoofddoelstelling van de gemeente met betrekking tot, zeg maar, de centrumplannen in Harderberg en in Delinsvaart. En u had daarbij wat vraagtekens bij de meetbaarheid van die hoofddoelstellingen. Hè? Mooie woorden, maar in hoeverre zijn ze concreet of meetbaar? Diezelfde vraag heb ik eigenlijk ook wel een beetje naar de meetbaarheid van de aanbevelingen die u doet. Daar zitten in mijn beleving ook wel een aantal mooie woorden in. En in hoeverre zijn die smart geformuleerd, zeg maar? Daar zie ik toch ook in mijn beleving wel wat open einde, maar ik ben wel even benieuwd in eerste instantie naar uw reactie daarop. Nou weet ik niet, ik heb nog een aantal vragen. Bent u bij machte om die vragen ook te noteren of moeten we even een op één? Wat is even wijsheid? Ja? U hebt helemaal gelijk in. Wij hebben ook in de discussie over de aanbevelingen hebben wij naar elkaar zitten kijken en bedenken van zijn deze aanbevelingen concreet genoeg? Daarom hebben wij dus die top 3 gekozen om daar toch iets meer jus aan te geven en houvat te geven van wat je daarmee kan doen. En die aanbevelingen, wat een grotere lijst, 7 aanbevelingen. Ik ben het met u eens dat het vagere formuleringen zijn. Wij trekken zich dat aan en nogmaals, wij hebben zelf ook tegen elkaar gezegd dat is, hoe kunnen wij hiermee verder? Het is zeker een leerpunt voor ons en dus nogmaals de 3 meer concreet geformuleerde aanbevelingen, dat is een poging om toch wat meetbaarder en meer concreet te maken. Oké. Dank u wel. Dan heb ik nog een vraag.
Nog een aantal overigens. Maar u zegt op een gegeven moment in de aanbevelingsbrief dat u het van belang acht dat de gemeente de toekomst, hè, haar rol en positie nog duidelijker definieert. In de presentatie heeft u dat nog eens benoemd. Ja. Zou u kunnen aangeven wat meer specifiek waar de gemeente dan in dit geval steken heeft laten vallen? Wat is nou onduidelijk als het gaat om de rol en de positie van de gemeente bij dit soort plannen? Nou, met deze plannen, wij vonden dat in de goede tijden, zeg maar, voor de economische crisis, hoe de externe partijen, toch hier binnenkwamen en helemaal uit de Randstad en allemaal gerenommeerde ontwikkelaars, dat ze in die trajecten dat de gemeente wat steviger rol had kunnen innemen. Vooral in de periode dat het slechter ging, dat er problemen kwamen met de uitvoering van de plannen. En dat wij daarin zagen dat misschien meer de gemeente meer naar zichzelf had moeten trekken. En heeft u daar ook een voorbeeld voor ogen waarvan u zegt van nou, hey, dat bedoel ik daarmee? Nou, dit voorbeeld zoals in de reactiebrief van het college staat, dit is een van de voorbeelden wat nu ook naar gerefereerd werd. Oké. U maakt in het rapport ook melding van dat u zeg maar een aantal interviews heeft gegeven en dat u ook gesprekken heeft gevoerd met betrokkenen, hè? Dus omwonenden, ja. Ook met zeg maar de ondernemers zelf. Hoe heeft u zeg maar ook gedurende dit project contact gehouden met de ondernemers, hè? Bijvoorbeeld met centrummanagement van Dedensvaart of het centrummanagement van Hardenberg, en hebben die uiteindelijk ook zeg maar tussentijds rapportages gekregen, maar hebben die eventueel ook het laatste rapport, hè, zoals dat nu voor ligt, zeg maar, heeft u die ook aan hun gestuurd? Dus hoe heeft u zeg maar, die betrokkenheid vergroot? Hè? U doet in uw onderzoek aanbevelingen om de betrokkenheid te vergroten. Mm-hmm. En ik ben ook wel even benieuwd wat u zelf heeft gedaan om zeg maar, die betrokkenheid vast te houden. Er werden interviews gehouden met de ondernemers en daarna werd een focusbijeenkomst gehouden waar alle geïnterviewden weer uitgenodigd werden om daarover te praten, over de bevindingen tot nu toe en ook over de bevindingen van de burgermetingen. Dus dat was onze terugkoppeling naar de ondernemers op dat moment. Wat betreft het rapport zelf, we vinden dat de gemeenteraad het eerste, zeg maar, het eerste lezer is van het rapport. En daarna komt het traject van verdere verspreiding en bij ook ondernemers en burgers. Dank u wel. Dan heb ik nog een vraagje met betrekking tot, zeg maar, hè, uw laatste? Hoe de betrokkenheid van de ondernemers vergroot zou kunnen worden. Mm-hmm. En dan bedoel ik bijvoorbeeld ook op, hè, wat opvalt in een van de rapporten, of in dat rapport roept u dat de horeca niet of onvoldoende betrokken is bij het ontwikkelen van het centrum. Heeft u ook onderzocht waarom dat zo is? Waarom is dat niet gebeurd, zeg maar? Dus de betrokkenheid van de ondernemers bij het ontwikkelen van dit plan en ook de horeca. Nee, de achtergronden hiervan weet ik niet. Nee, er is ook... Nee, het was meer, ook uit de stukken kon je dat constateren. En kijk, wij konden ook, ik heb net verteld over de beperkingen van het onderzoek. Wij konden ook niet, 50 ondernemers of zo bevragen. Dus je moet toch keuzes maken. En dan hebben we gekozen voor een soort vertegenwoordiging van het stem van ondernemer bij een bepaald gebied. Oké, nou dank u wel voor de beantwoording en dat ik u even uw tijd mocht claimen, zeg maar. Dank u wel, meneer Odenk. Ik ga door naar mevrouw Baarslag. Voorzitter, Leven Hardenberg heeft uiteraard ook een aantal vragen hierover. En ik haak even in op allereerst de vraag ter rechterzijde van mij over de terugkoppeling van het conceptrapport aan degene die geïnterviewd zijn.
We weten uit het verleden dat er best veel kritiek is geweest op zowel beide centrumplannen. Daar zijn we inkomsten over geweest, daar zijn we als raad veelvuldig over geïnformeerd. Dus het is wel handig, en dat is ook gebruikelijk, dat een conceptrapport teruggekoppeld wordt aan de mensen die geïnterviewd zijn. En daar heb ik nu nog niet duidelijk iets over horen zeggen. Nou, snap ik heel goed dat er... ik koppel maar een paar vragen als u dat even wilt pareren zometeen. U heeft het gehad over een inspirerende wandeling. Dan kan ik me daar alles bij voorstellen als de wethouder daaraan meedoet. Want die heeft van die geweldige schoenen aan. Krijg je zo'n maxima wandeling waar iedereen heel positief op reageert. Is dat dan ook de bedoeling om mensen alleen maar positief te laten reageren? Het lijkt mij dat juist, en dat is het leermoment denk ik van zo'n rapport, dat je mensen vraagt die in het verleden kritische houding hebben gehad naar de gemeente toe. En dat hoeft allemaal ook niet zo heel duur te zijn. Als je die zaken mee kunt nemen, dan kun je de toekomst namelijk in. Het moet ook niet zo blijven hangen. Nou, mijn vraag is ook, en dat is ook richting het college, heeft u enig idee waarom het college niet gereageerd heeft op de aanbevelingen? En dan laat ik het hierbij even voor de eerste ronde. Als u daar even antwoord op wil geven. Ja. Nog even op dat conceptrapport. Ja, misschien is het gebruikelijk. Wij hebben gekozen omdat wij zo'n tussenmoment hebben gehad. Waarin de tussenresultaten teruggekoppeld waren. Ja, vonden wij op dat moment voldoende om als terugkoppeling. En daarna kwam het rapport zeg maar, op papier en dat is hier aan de raad aangeboden. Dus dat is, mag ik u even daar iets over vragen? Kijk, ik kan me voorstellen dat de al geïnterviewden toch willen weten of dat wat zij hebben aanbevolen terugkomt in het rapport. En ik heb geen idee of dat zo is. Als het niet aan de orde is geweest, dan heeft het niet zoveel zin om een rapport uit te brengen waarvan zij later pas in kennis worden gesteld. Nou, nog, ja. Ik denk dat u zelf hebben gekozen voor een bepaalde benadering. Die heeft ze toegelicht. U kunt nu doorvragen, maar het blijft bij die benadering en die toelichting. Dus ik denk dat het niet... Nou, voorzitter, misschien mag ik het even toelichten. Ik ben zelf lid van de Rekenkamer. Kijk, wij hebben als Rekenkamer een rapport uitgebracht. Dus, zou ik maar zeggen, wij nemen de verantwoordelijkheid voor de inhoud van die rapportage. Oh. Maar het gaat er toch om wat degene die het aangaat inbrengen in het interview? Nee, als Rekenkamer doen wij een onderzoek. En op basis van het onderzoek presenteren wij onze bevindingen. Die staan in het rapport. Zeker. Maar als u mij een interview afneemt en u denkt, nou dat ga ik eens even een mooi rapportje van maken. Of ik ga het plaatsen in de krant. Dan zeg ik wel tegen u, mag ik even een terugkoppeling? Want ik wil het graag even... Op de feitelijke zaken. Maar mevrouw Baarschwacht, dat is gebeurd. Dus gedaan, dat is gebeurd tijdens de focusbijeenkomst, dat is één. En aan de andere kant denk ik dat het een redelijk koninklijke weg is wanneer een opdrachtgever als eerste, dit is in dit geval de raad, als eerste het rapport ter kennisname toegestuurd krijgt. Het complete rapport. En dat is waar we het nu over hebben. Ja. En niet over het proces dat daarvoor afgaat. Nou, u had nog meer vragen. Zal ik daar nog op reageren? Waarom het college niet inhoudelijk op ons rapport heeft gereageerd? Ja, dat is toch meer de vraag aan het college en niet aan ons. Wij hebben gevraagd op bestuurlijke reactie. En dit is de bestuurlijke reactie zoals het binnengekomen is en opgenomen is in het rapport. En wij zullen de reactie van het college vanavond vast nog horen. Ik ga door naar meneer Van der Valk. Dank u wel, voorzitter. Van het CDA, want dat vergat u erbij te zeggen. Want, ja, dat is wel belangrijk hoor. Zijn de verkiezingen al begonnen? Wij werken met een permanente campagne, mevrouw de voorzitter. U ziet, we hebben een brede fractie. Maar ik ben en blijf woordvoerder voor dit onderwerp. En niet meer in de hand te houden, zo te worden. Er is
veel werk gedaan. Er is een omvangrijk rapport gepresenteerd. Omvangrijk, 104 pagina's. Het werd al genoemd door de heer Botter. Niet altijd even makkelijk leesbaar, dat zeg ik er ook bij. Dat is misschien een beetje een kritische noot. Maar u zegt zelf ook, we zijn in een leerproces. Maar als ik een rapport zie met ongeveer 10 bladzijden aanbevelingen en samenvatting. Of conclusies en aanbevelingen, dan vind ik dat een beetje veel. Okay. Maar er staat ontzettend veel in en er is heel veel werk gedaan. U constateert ook dat bezoekers en gebruikers van de centrumplannen in het algemeen toch redelijk positief reageren, 7 tot 8. Ja. Vroeger was ik persoonlijk blij met zo'n rapportcijfer. Heel concreet ook een vraag aan u en aan, via u misschien ook aan de commissie van, als u het nou zou moeten samenvatten, welk rapportcijfer komt u dan ongeveer op uit? Dat is een vraag. Daarnaast doet en u een bedoelt boel u dan een rapportcijfer voor het rapport of een rapportcijfer voor de beleving? Voor de plannen, want daar gaat het hier over. Hè? Ja. Tenminste, dat dacht ik. En daarnaast, en dat heb ik ook van collega's al gehoord, u doet een aantal aanbevelingen. En ik vind toch wel een beetje een contrast, de omvangrijkheid van het werk wat verricht is en het rapport. En de reactie van het college, die vind ik toch wat beperkt. Dus aan hun dus ook het verzoek om toch wat uitgebreider te reageren, ook op de aanbevelingen. Dat was even mijn vraag aan u en indirect dan ook aan het college. Nou, bedankt voor uw kritische noot. Wij, inderdaad, het is een lerentraject. Wij zullen proberen om onderzoeken toegankelijker te presenteren. Misschien ook een nieuwe manier van presentatie zoeken en niet alleen zo'n rapportje. Een cijfer voor de centrumplannen is natuurlijk, het is... Ja, dan vraag ik u wel een heel korte samenvatting. Ja, het is een heel korte samenvatting. Ja, het is... ik moet eerlijk zeggen, ik vind het moeilijk om daar een rapportcijfer... Wij probeerden... door de veelheid van aanbevelingen en aspecten die wij onder het licht brengen, merk je dat ook wij moeilijk vonden om het onder één noemer te brengen. U leest, wij zijn in het algemeen tevreden met hoe dat gaat met de realisatie van de centrumplannen. Je merkt dat de inwoners tevreden zijn. Dus dat soort input stuurt je richting positief cijfer. Maar daarbij heb je toch een aantal kritische opmerkingen. Waardoor je, het is zeker geen 10. Maar ik vind het moeilijk om echt een concreet cijfer te geven. Voorzitter, mag ik daar nog even kort... gisteravond was ik bij een bijeenkomst van plaatselijk belang Dedemsvaart. En daar was na de pauze ook een inleiding van iemand over het activiteitenplan waar men daar nu volop mee bezig is. En die gaf aan dat het centrumplan zoals het nu in uitvoering is, het is nog steeds niet klaar. En het activiteitenplan is ook niet klaar. Maar was gaf een redelijk positief beeld, moet ik zeggen, dat men zei van er ligt een hele goede basis om verder nu de activiteiten in te vullen. Deelt u die mening? Ja, nee, dat deel ik. En dat leest u ook in het rapport dat ook ondernemers zijn tevreden, nogmaals, met allemaal kritische kanttekeningen, maar het algeheel beeld is positief. Ik kan er niks anders van maken. Er zijn natuurlijk geluiden dat er men kritisch op dit of kritisch op andere aspecten. Maar wij hebben juist de veelheid van aspecten bij elkaar proberen te halen. Dus niet één aspect uitgelegd om daar heel kritisch, misschien heel kritisch over te zijn. Maar die veelheid, en die veelheid laat een redelijk positief beeld zien. Dus, dat geeft nog steeds mogelijkheden om te leren
te leren uit wat hier staat. En voor de toekomst te leren van hoe gaan we verder met die plannen. En hoe gaan we met andere grote plannen. Hoe pakken we dat aan zodat wij en weten waar we naartoe willen. En later weten of we dat bereikt hebben of niet. Nou, dank u wel. Nou, deze gemeente heeft nog voldoende grootse plannen, dus u zult de komende jaren ook nog wel veel werk hebben. Ja, graag. Ik dank u voor de beantwoording van de vragen. Ik dank u voor de presentatie en al het verrichte werk. Ja. En ik kijk even naar de wethouder of hij meteen aan de beantwoording van de vragen... Voorzitter, mag ik toch me mengen in de discussie? Mijn excuses, ik was u even uit het oog verloren. Mevrouw Van den Hoek van GroenLinks, meneer Van Rob, heeft het woord. Dank u wel. Allereerst ook dank voor het feit dat u daar staat en dit verhaal heeft gehouden en een lijfrapport ook heeft opgesteld. Het dreigde net te gaan alsof het ging over het functioneren van de rekenkamercommissies. Daar had ik toch even wat problemen mee. Dus ik had toch de behoefte om nog wat vragen te stellen. Het is heel goed om te kunnen lezen dat dit een eerste keer is dat deze samenstelling van de Rekenkamer een onderzoek uitvoert. En dat betekent dat er ook groeimomenten en verbeterpunten in zitten in de wijze waarop dit is aangevlogen. Dat neemt wel heel veel vragen direct ook weg. Want dat betekent dat als je een werkend document hebt en leert samenwerken, dat er ook misschien procesverbeterpunten in te vinden zijn. En die geeft u zelf heel eerlijk aan. Het wordt zeer op prijs gesteld, in ieder geval door onze fractie. Wat bij mij heel erg naar binnen komt, is niet zozeer de vragen aan u, maar dan wel meer richting de raad zelf. Wat willen we met dit stuk? Het is ter oriënterend aan ons aangeboden. De inhoud, wat je ook mag vinden daarvan, hoe het tot stand is gekomen, zegt wel iets over dat wij wellicht een opdracht zouden moeten geven of een bevinding daarvan zouden moeten hebben over de 104 pagina's plus aanverwante artikelen. En wat vindt u, mevrouw Van Hoek? Wat ik vind is dat... wij als toch raad... graag via de voorzitter, meneer Bak. Excuus mevrouw de voorzitter, ik zou graag aan mevrouw Van Hoekelen vragen wat zij vindt. Voorzitter, als ik daar dan op mag reageren. Deze fractie is van mening dat de rol van de centrummanagement en de 50-stappenplan die er ligt onvoldoende verweven is in de 104 pagina's die hier liggen. Dit geeft een heel goed verslag van wat we... van plan waren en wat we tot nu toe wel of niet lijken te hebben gerealiseerd. Dat zegt niks over de stappen die we wel zouden moeten gaan zetten naar een betere toekomst voor onze ondernemers en onze economische groei en onze toeristisch belang die hier ligt. Dat zijn stappen die we tot 2020 gaan zetten. Dus op het moment dat wij naar de inhoud van dit stuk kijken en het toe gaan voegen aan de kennis die er ligt bij de ondernemers, bij de toerisme en recreatie, waar een platform is die daar kennis van zaken heeft. En of dat nou in Dedemsvaart of in Hardenberg is, dat doet er weinig toe. Daarin zit wel ruimte, denk ik, om voor deze raad te gaan bekijken waar wij als gemeenteraad sturend aan de voorkant anders kunnen werken naar de toekomst toe. Mevrouw Van den Hoek, ik dank u voor uw bijdrage. Ik denk dat dit inderdaad een vraag is die wij als raad zouden moeten gaan beantwoorden. Niet aan de voorzitter van de Rekenkamercommissie. Ik stel... voor dat we nu eerst het college aan het woord laten en dat we daarna als raad bepalen wat wij met het stuk doen en op welke wijze. Dank u wel. Meneer de wethouder, u heeft even respect gehad. Voorzitter, mag ik de Rekenkamercommissie bedanken voor het onderzoek. Het is altijd goed om anderen naar zaken te laten kijken waar je al jaren mee bezig bent. Je moet ook altijd oppassen dat je niet met z'n allen, met zo'n team, bedrijfsblind wordt. Dus het is goed dat er zo af en toe naar dat soort zaken onderzoek wordt gedaan. Ja, voorzitter, ik hoop wel dat ik de goede schoenen aan heb om iedereen te kunnen inspireren. Ik weet niet of dat lukt, maar dat laat ik graag aan u over. Ik wil even beginnen met waarom heeft het bestuur een reactie gegeven zoals het die heeft gegeven. En de heer Bak gaf aan, het is wel erg defensief. Dat die reactie er zo ligt en dat er geen bestuurlijke reactie komt, dat is een klein beetje een omissie van mijn kant. Misschien onze kant. Ik,
in mijn beeld zat dat het nog een rondje was. En we hebben vooral niet geprobeerd om defensief te zijn, want er was ook geen enkele reden toe om defensief te zijn. We hebben een poging gedaan om even de feiten hier en daar wat aan te scherpen, zoals onze reactie. En als u mij toestaat, wil ik straks wel even heel kort een reactie geven op de aanbevelingen die er liggen. En als u dat wil, kunnen we die ook schriftelijk aan u als raad doen toekomen. De fractie van Op Koers, die vraagt, als u nou eens objectief naar uzelf, ja, naar de gemeentelijke organisatie en naar mij als mezelf als portefeuillehouder kijkt, ja, en u zet dat in relatie tot het 10-puntenplan wat er nu ligt, met al die acties die eronder liggen, hoe ziet u dat dan? Nou, we hebben ook zelf geconcludeerd, en dat is al veel langer geleden, van de hardware, daar zijn we in Hardenberg al een heel eind mee op streek. In deze staat deels. De tijden zijn veranderd, het wordt nu ook tijd om goed naar de software te kijken. Hadden we dat, als er geen crisis was geweest, als de tijd niet was geweest zoals die nu was geweest, hadden we dat dan ook gedaan? Zeer waarschijnlijk wel, maar misschien wel niet zo uitgebreid. Ja. En we hebben natuurlijk al, zonder dat we dat in een actieplanachtig iets hebben gedaan, hebben we al tijden geanticipeerd op datgene wat er verandert. Ja. En of het nou die crisis is of andere behoeften die er zijn, ja, we hebben al tijden, hebben we in onze exploitaties, en dat heb u jaarlijks, is u dat aangeboden, hebben we daar waar we ruimte zagen in om flexibel om te kunnen gaan met bepaalde uitgangspunten, en dat was wel met name ook financieel gestuurd, hebben we dat gedaan. We hebben voor wat betreft eigen gemeentelijke gebouwen, waar bestemmingen op zaten die niet meer handig waren om die nog weer in te zetten, denk met name aan detailhandel, hebben we ze ook proberen weg te halen. Nou, denk aan Oosteinde, maar denk ook aan de Kunstsuper. Ja, als pand waar nog een behoorlijke detailhandelsbestemming op zat. Dus we hebben al heel lang geanticipeerd op wat zien we om ons heen en hoe willen we daarmee omgaan en waar willen we uitkomen. Nou, samen met allerlei stakeholders, dat zijn detailhandel, horeca, maar ook pandeigenaren, makelaars enzovoort, hebben we een actieplan gemaakt waarbij een deel bij de gemeente ligt. Maar het overgrote deel ligt wel bij de partijen in het centrum zelf. Ja? En wij hebben daar misschien zo hier en daar een aanjaagfunctie in. Maar heel veel dingen liggen gewoon bij ondernemers zelf. Wij zijn niet die ondernemers. Een kritischer houding ten opzichte van een ontwikkelaar. Ja, dat is een vraag die gesteld wordt. Nou, eventjes het tijdsbeeld. U moet zich voorstellen dat we starten in een tijd dat het heel belangrijk was om ook gerenommeerde landelijke ketens te hebben. En als je gerenommeerde landelijke ketens naar hier wilt halen, dan doe je dat niet met alle respect met een makelaar om de hoek. Dan heb je ook partijen nodig die in dat netwerk zitten. Op basis daarvan is meteen na de herindeling is ook multi-vastgoed geselecteerd, omdat die in die markt thuis is. Waarbij wij vanuit Hardenberg, ook vanuit de stuurgroep, hebben altijd Hardenbergse accenten ingebracht. We hebben gezegd, prima landelijke ketens, maar we willen ook de ruimte hebben voor lokale ondernemers, regionale ondernemers, als die hier zich willen vestigen, of willen uitbreiden, of met een nieuwe zaak willen beginnen. Dan hebben die, nou, voorrang is altijd lastig, want het gaat toch uiteindelijk om geld. Maar dan moet die daar zeker een plek in hebben. Ja, en zo hebben we daarin geacteerd. Met de kennis van vandaag, en iedereen weet wat er met landelijke ketens gebeurt, maar iedereen weet ook hoe lastig het is in de retail. Ja, had je natuurlijk dingen anders gedaan, maar dat is altijd zo. Ja? Maar wij hebben denk ik, wij waren meer dan een volwaardige gesprekspartner in die tijd met onze adviseurs. Voor Multi en de Kronenberg Groep enzovoort. Ik ga zo op de bevindingen in. Defensief heb ik het over gehad. Een uitgebreide reactie van het college. Laat ik daar maar eventjes naartoe gaan. Kijk, wij zijn heel erg bezig geweest wel met monitoring. Dat deden we jaarlijks in de herziening van de centerplanexploitatie. Dat deden we jaarlijks
Wat zeg ik? Twee keer per jaar kwam het projectenboek uit. En daar beschreven we de voortgang in. Wat onderbelicht is gebleven, en dat vind ik wel waardevol uit het rapport, is dat sfeer en beleving, dat soort uitgangspunten, die zijn pas verderop in het traject ingebracht. Niet omdat we ze vergeten waren, maar omdat we toch eerst aan de slag wilden in het fysieke deel. En dan is het verdraaid lastig, en dat hebben we gezien bij aanpassingen die we aan de markt wilden doen, om daarna, als iedereen er zit, om nog allerlei elementen in te brengen die sfeer en belevingsverhogend kunnen werken. Dat is gewoon heel erg lastig. Ja? En als je me nu zou vragen, wat heeft u ervan geleerd, puur als portefeuillehouder zou ik zeggen, sfeer en beleving zou je veel eerder in het traject moeten gaan betrekken. En niet ergens halverwege het traject inschuiven omdat je denkt van dat er dan nog wel ruimte is. Dan is iedereen heeft zijn plek ingenomen, alleen al, en dat is niet verkeerd bedoeld, maar een positie die een weekmarkt heeft. Ja? Probeer nu eens ingrepen te doen in het marktplein, zodat marktramen anders neergezet moeten gaan worden. Dat is gewoon verdraaid lastig. Dat hebben we een jaar geleden ook gemerkt. Maar ik wil er ook bij zeggen, sfeer en beleving is ook een belangrijk aspect die de ondernemers zelf in moeten brengen. Dat kan niet alleen bij de gemeente, bij de overheid liggen. Wij zouden wat ingrediënten in de basis aan kunnen dragen. En dat vind ik wel een belangrijk leerpunt. Dat is de eerste aanbeveling. Voorzitter, mag ik hier even op reageren? Want als we nu oppassen, gaat u toch in de verdediging over het beleid wat is gevoerd als het gaat over hardware, zoals u nu aangeeft. U geeft nu heel stipt aan, iets over software. Want we kunnen, en dit is niet alleen een gemeentelijke taak, het is een samenspraak met belanghebbenden. Dat heeft ook alles te maken, denk ik, met onze streekfunctie en groeipotentieel die wij hier hebben. Als we het hebben over software, in welke mate is er dan bewegingsruimte vanuit deze raad, in samenspraak met u en samenspraak met centrummanagement, om te gaan kijken op welke wijze dan geïnvesteerd kan worden in die software? Want we kunnen nu praten over waarom al die hardware nog niet. Maar wat bent u dan wel bereid te gaan doen in die software? Ja, daar hebben we dus juist dat actieplan Centrum Hardenberg voor gemaakt. En die van Dedersvaart, die komt binnenkort ook langs. Dus ik denk dat we daar, en dat is een samenwerkingstraject geweest, en er zitten een paar mensen van Centrum Management op de tribune. Dat is ook een samenwerkingsproject geweest waarbij Centrum Management en de gemeente samen opgetrokken zijn met andere stakeholders. Daar vindt u een heel deel van die software terug. Daar is dat actieplan ook juist voor bedoeld. Er zitten al die aspecten die hier ook genoemd zijn als aanbevelingen. Die zitten er misschien niet letterlijk in, maar die zitten er in grote lijnen zitten die erin. Maar als u als raad de behoefte heeft om daar nog iets aan toe te voegen, ja, het is al vastgesteld dat actieplan zijn, maar dan zou ik zeggen, komt u daarmee? Ja, is geen probleem. Ja? Dank u wel, gaat u verder. Goed. Bewoners en omwonenden meer betrekken. Nou, dat meer, daar wil ik nog wel eens even goed over nadenken. We hebben hele intensieve trajecten gehad met bewoners en omwonenden. Ja? Maar wat je ziet en wat je merkt, is dat dit zijn zulke lange trajecten, dat een klankbordgroep en stuurgroepen en projectgroepen, die gevoed worden vanuit de samenleving, die hebben zo'n lange looptijd dat je langzaam maar zeker de animo eruit weg ziet lopen. Dus ik zou dat meer, ja, zou ik willen vervangen door anders. We moeten dus heel goed nadenken. Ja, we doen nu 10 jaar of een x-aantal jaren op deze wijze, of we niet andere manieren moeten gaan zoeken om die burgerparticipatie in dit soort projecten te krijgen. Ja, en dat is ook wat wij nu ook in Dedersvaart wel merken. Mensen zijn heel erg betrokken, maar om de 6 of 8 weken in een klankbordgroep vergaderen is toch lastig, ja, gebleken. Dus dat meer, dat zou ik ook zeker willen vervangen door anders. Meetbare waarderingsdoelen, ja, heb ik denk ik net ook al iets over gezegd. Winkeliers, eigenaren, toeristenbranche, en daar wordt ook gezegd, de horeca enzovoort. Elke geleding was welkom, is uitgenodigd. En iedereen maakt zelf de keus of hij er wel of niet bij wil zijn. Ja? Dat is wat ik erover over kan zeggen. Dus aan ons zal het niet liggen. Wij nodigen de verschillende groeperingen uit. En Centrum Management Hardenberg, maar dat zie ik ook in Dedersvaart, die doet hetzelfde. Ja? Maar als mensen niet de behoefte hebben, of een goede reden hebben om er niet te zijn. Nou, regionale potenties, daar zijn we zeker altijd naar op zoek. Ja?
Dus dat is ook een aanbeveling die we graag overnemen. Flexibiliteit en kleinschaligheid met de eindgebruiker als uitgangspunt. Nou weet je in bepaalde ontwikkelingen, weet je niet precies wie de eindgebruiker is. Hier in het centrum hadden wij de opgave met elkaar dat het pas gebouwd zou gaan worden als 60% van de winkels verhuurd was. Dus je kent 60% van de eindgebruiker. De rest die gaat zich in de loop der tijd, als de bouw zijn voortgang heeft, gaat zich dan pas melden. Maar het is wel iets waarvan ik denk, probeer daar, als je zicht hebt op een eindgebruiker, probeer daar gebruik van te maken. Probeer die goed in te zetten. Meneer Odermond van D66. Dank u wel, voorzitter. Eventjes ter verduidelijking hoor, maar de eindgebruiker in mijn beleving zou dat ook de inwoner en de bezoeker van Hardenberg kunnen zijn, die gebruik maken van die winkels en niet per se de huurders van die panden. Oké. Okay. Maar dan heb ik daar net al op geantwoord door aan te geven hoeveel bijeenkomsten we wel niet georganiseerd hebben. Inloopbijeenkomsten. Ja, en als er een bouwplan lag. Ja, nou u kent dat misschien zelf nog van rondom het gemeentehuis, maar ook van al die blokken die we gebouwd hebben. Daar waren altijd bijeenkomsten voordat we formele procedures in gingen. Ja, en zo hebben we heel veel adviezen ook gekregen van mensen uit de samenleving. Van nou, zou je niet een beetje meer dit of zou je niet een beetje meer dat. Dus die betrokkenheid is er zeker geweest. Laten we niet doen alsof die er niet is geweest. Die is er volop geweest. Ja, en dan het compacter afronden van het marktpleinen. Ik ben blij met die aanbeveling. Om dat ook te gaan doen. Alleen, er stond ook in blok 4. Nou, blok 4, ik weet niet of iedereen weet wat dat is. Dat is als je de parkeergarage bij de gedempte haven in wil gaan, dan aan de rechterkant is nog zo'n opvak achter Salman. Dat is blok 4. Ik heb niet het idee dat dat nou zoveel invloed heeft op het marktplein. Als ik hem naar Dedemsvaart vertaal, ja, dan heb je het over het Noordblok. Nou, daarvan weten we ook dat Aldi is afgehaakt en wij gesprekken voeren met een andere partij die daar eventueel zijn invulling aan willen geven. Dus ik ben blij met die aanbeveling. Kortom, excuses dat wij niet een bestuurlijke reactie hebben gegeven op de aanbeveling, maar dat is een omissie mijnerzijds. Bij deze heb ik dat geprobeerd recht te zetten. En als u dat wil, dan kunnen wij daar ook een schriftelijke reactie op geven in de trant van zoals ik het nu heb aangegeven. Ik kijk even de zaal rond of daar inderdaad behoefte aan is. Mevrouw Baarslag van Leefbaar stelt dat zeer op prijs. Dan de hele raad. Is dat de meerderheid? Nee, in dit geval hoeft dat niet, meneer. Ik ben niet zo van de procedures, dat weet u beter dan ik. Voorzitter, mag ik u een vraag stellen in het algemeen? Die vraag heb ik net ook gesteld en toen kwam meneer Bak met een vraag tussendoor die ik kan beantwoorden. Wat doen wij hier in de raad mee? Is dit mevrouw Van der Hoek, we hebben net het verhaal van het college gehoord. Ik zou dus nu de vraag aan de raad willen gaan stellen. Gaan wij dit op de agenda opvoeren als bespreekstuk of als hamerstuk? Of wil de raad er nog iets anders mee? Dus als u mij de gelegenheid geeft, stel ik bij deze de vraag aan de raad. Voorzitter, als ik daarop mag reageren, ik heb nog wel behoefte aan een tweede termijn. Zelfs dat kan ook nog. En zijn er nog meer partijen die een tweede termijn zouden willen hebben? En even voor de duidelijkheid voor mevrouw Van Hoek. We krijgen een tweede termijn van meneer Bak. Krijgen antwoord van de wethouder. Daarna krijgt de raad de vraag voorgesteld wat te doen met dit rapport en op welke wijze. Ja? Oké. Meneer Bak, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Of een antwoord van de wethouder noodzakelijk is, dat weet ik niet. Want ik denk dat ik ook al enigszins kan voorsorteren op wat we zometeen als raad met elkaar wellicht hierover kunnen vinden. Maar in ieder geval nog wel één opmerking richting de wethouder. Ik ben in ieder geval blij met zijn reactie nu op de bevindingen. En mijn opmerking over defensief is niet bedoeld als defensieve reactie op uw reactie, maar om met elkaar duidelijk te krijgen van hoe ze werken hier samen. Volgens mij als raad en college. Ik waardeer het ook zeer wat de inspanningen zijn geweest van de Rekenkamercommissie. Een eerste keer zo'n rapport opgeven is altijd lastig. Ik heb ook niet voor niets de vraag gesteld van zijn er voldoende middelen ter beschikking gesteld. En van daaruit valt mijn betoog eigenlijk in twee dingen uiteen. Ik zou graag zien dat we eens naar het proces kijken
Want is het nu goed verlopen en kan een rekenkamercommissie ook richting een vervolgrapport buigen op voldoende middelen? Dus met andere woorden, is het proces goed verlopen? Dat is wat mij betreft één, waar ik ook graag een reactie van de collega's op zou willen. En twee is, en dat is misschien wel een reactie die ik van de wethouder even wat explicieter wil. Als ik het goed begrijp, neemt de wethouder de bevindingen over zoals ze gesteld zijn in het rapport. En als dat concreet gesteld kan worden, hoeft er voor mij ook geen schriftelijke reactie meer te komen. Nou, maar dan daar nog graag even een korte reactie op. En ik zou van de wethouder graag een voorstel zien hoe hij samenwerking met omwonenden anders ziet. Daar haakt u ook het stukje burgerparticipatie, dat vind ik erg interessant. En ik zou graag daar eens een voorstel van uw zijde van zien in een aantal scenario's hoe dat anders kan. Want ik denk dat we daar als raad met elkaar eens verder over zouden moeten praten. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel, meneer Bak. Ik stel voor dat we eerst de vraag stellen aan de wethouder en dat we daarna als raad even met elkaar in overleg gaan. Conform het voorstel van de heer Bak. Voorzitter, ik ben blij met het verzoek van mevrouw Baarslag om even schriftelijk te reageren. Dan hebben we daar geen onduidelijkheid over of het nou 100% overnemen was of 80% of zoiets. Dus wij zullen dat in een schriftelijke reactie doen. Hoe gaan we nou die burgerparticipatie in dit soort trajecten organiseren? Ja, en dat is niet makkelijk, hè? Wij doen heel veel met inloopbijeenkomsten. Ja, dat, over het algemeen ervaren mensen dat wel als prettig, maar je ziet het verloop. Ik herhaal nog vaak, de eerste bijeenkomst over Centerplan Dedersvaart dachten we 100 bezoekers. In totaal zijn er op die middagavond 500 geweest. De tweede keer 250, 100 en langzaam maar zeker zie je dat wat wegkabbelen. Ja, en hoe hou je nou, moet je met wisselende groepen gaan werken als klankbordgroep, hoe hou je nou de animo om dit soort dingen te blijven volgen, hoe hou je dat ermee? Moet je veel meer digitaal gaan doen, moet je op YouTube dingen gaan doen, weet ik veel. Ja? We kunnen allerlei moderne media inzetten en ik zeg toe, maar dat hebben we niet volgende week geregeld, maar ik zeg toe dat wij de komende periode ons zullen gaan oriënteren op hoe we in dit soort zaken zo optimaal mogelijk gebruik maken van deskundigheid uit die samenleving. Dank u wel. Een suggestie wellicht, goed om ook dan naar nieuwe vormen van bestuur daarbinnen te kijken en niet alleen naar de middelen te kijken. En kunt u wel enig termijn aangeven van u dat verwacht? Komende periode is natuurlijk heel breed. Ja, laten we het proberen dit jaar, 2016. Dank u wel, wethouder. Ik zit even een beetje te zoeken naar hoe wij de vraag van meneer Bak op gaan pakken. Ik zou me voor kunnen stellen dat wij als raad aan de Rekenkamer vragen om eigenlijk een evaluatie te geven van hun eigen proces en een blik op de middelen. Zodat wij eigenlijk dan concreet gaan praten over de ervaringen, de leerprocessen en een vooruitblik naar de toekomst. Dan splitsen we eigenlijk de zaak in tweeën. Hè, dus de evaluatie van de activiteiten van de Rekencommissie zelf. En dat wij dan nu als raad zouden gaan kunnen besluiten of wij dit stuk naar de raadsvergadering doorzetten als bespreekstuk of hamerstuk. En dan los even nog een evaluatie van de Rekenkamercommissie vragen. Voorzitter, wat besluiten wij dan? Dat we de kennisgeving aannemen, dat we een opdracht geven aan het college om dit uit te gaan voeren. Wat besluiten wij dan? Dan besluit u dat u dit stuk naar de volgende vergadering doorplaatst, naar de raadsvergadering. En dat u daar uw politieke inbreng verder kunt neerleggen. Voorzitter, ik heb een suggestie. De commissie heeft een boel werk gedaan. Er zijn de nodige aanbevelingen gedaan. We hebben nu kunnen constateren dat de portefeuillehouder die aanbevelingen ook ter harte wil nemen. Hij gaat er ook schriftelijk op reageren. Als dat gebeurd is, dan is denk ik dit stuk goed geland. En wat mij betreft kan het dan ook als hamerstuk naar de vergadering. Daar wil ik me volledig bij aansluiten. Ja, maar dat betekent dat er dus gewoon een raadsvoorstel komt. Met dit stuk als... Wat mij betreft hoeft het helemaal niet in de. Het kan gewoon van de raad uit naar het college worden gestuurd. En daarmee is het klaar. Ze nemen de kennisgeving aan en doen ermee wat ze willen doen. Als de
partijen het daarmee eens zijn, dan zou dat de juiste werkwijze kunnen zijn. Ik kijk even naar meneer Oding. Ja, dat is voor ons akkoord. Ja, CDA ook, VVD ook, D66 op koers ook, GroenLinks. Nou, daar heb ik dan toch een vraagje over. Op het moment dat wij het zo aan het college wegzetten, is dat wij het dan wegmandateren en zeggen, redden we de met? En zijn wij dan klaar? Want dan zeggen wij dus dat wij niet mee willen sturen in de dingen die er gebeuren. Is dat wat ik even zwart-wit mag dan neerleggen hier in de groep? Politieke vraag, mevrouw Hansen. Ja, dat is een uitleg dat wij zeggen dat het rapport van de Rekenkamer ter kennisgeving aangenomen wordt. En dat zegt niks over het al dan niet sturen in het politiek kader naar de toekomst toe of in het heden. Met die uitleg mag het wat mij betreft dan naar het college toe. En de PvdA ook, had ik begrepen. Ja, dan gaat het stuk door naar het college als ter kennisgeving. Voorzitter, u vergat me even, maar Liever. Daarmee ga ik ook al. Ter kennisgeving, daar kan ik me in vinden, dat begrijp ik ook. Ja. Want we er verder mee zouden moeten, dat weet ik niet. Dus prima voorstel. Oké, dan is dat bij deze afgehandeld. Dan rest nog de vraag, vragen wij aan de rekencommissie om een evaluatie? Of laten we het hierbij en zien we gewoon bij het volgende verslag, het volgende onderzoek, hoe het gegaan is. Voorzitter, volgens mij is de Rekenkamercommissie mans genoeg om zelf aan te geven of zij in de problemen zitten of niet. Dus dan horen wij dat wel, mocht dat zo zijn. Maar om weer een evaluatie te gaan evalueren... Ja, okay. helemaal goed. Ik ben er alleen maar blij mee, maar dan hebben we het wel helder voor vanavond. Dan kunnen wij mevrouw de voorzitter, daar ben ik het dus absoluut niet mee eens. Volgens mij is het niet bedoeld als evaluatie, maar echt als lering van hoe kunnen we hier van leren, zodat de volgende keer als we hier een rapport voor hebben liggen, dat het nog beter is. Dus ik heb alle vertrouwen in de Rekenkamercommissie, maar ik denk dat er wel even kritisch gekeken moet worden van zijn er voldoende middelen ter beschikking gesteld om tot goede kwalitatieve rapportage te komen. Voorzitter, de Rekenkamer is een onafhankelijk instituut die voor 4 jaar is vastgesteld en die is mans genoeg om zijn eigen boontjes te doppen. En als er een rapport uitkomt wat ons niet zint, dan gaan we daar wel op reageren, denk ik. Meneer Van der Valk, volgens mij ging het niet over of de uitkomsten van rapporten niet of wel gevallig zijn, maar of de Rekenkamer voldoende middelen beschikt om haar onderzoek en haar werk dus goed te kunnen doen. En daar zijn wij als raad dan weer verantwoordelijk voor. Maar dan wacht ik toch graag eerst een bericht van de Rekenkamer af. En dat was precies wat ik voorstelde zonder een uitgebreid rapport te vragen. Goed, bij deze is dit agendapunt nu daadwerkelijk afgerond en gaan wij door naar de rondvraag. Niemand meldt zich voor de rondvraag, dan sluit ik bij deze de vergadering om 9:55 op dinsdagavond.